Echt natuurbrandbestrijding is gewoon specialistisch. En wat je gewoon ziet is bij natuurbranden, het is gewoon improviseren. Elke natuurbrand is anders. Onze brandweervoertuigen zijn niet geschikt eigenlijk voor natuurbranden. We hebben enerzijds weinig water mee, anderzijds de auto's zitten zomaar vast. Dit weekend wie het nog raak in de Westreen, de Veenhoop en Maatwoorden. De Frieske brandwacht is vanwege de droogte en een serie natuurbranden extra alert. Evacuatieplan van recreatieterrein en wetterwindplakken worden als preventieve maatregel nog eens extra gecontroleerd. In het Peerske weekend gaat het mis in het Vochtelerveen op de grens met Drenthe. Nou, een paar weken later stekt het eerste grien daar alweer de kop op. Over het algemeen gaat het wat sneller dan wij met elkaar soms denken. Ja, want het Vochtelerveen is gelukkig zo groot, zo robuust, dat zo'n brand als deze, wel 100 hectare opgebrand, maar dat het zo'n brand ook aan kan. Net al in de skeer onder de natuur is grut, de brand binnen een aanslag op de helpverleners. Het materieel had er bot van te leien. Ze gingen in het Vochtelerveen meters brandwachtslang en oormateriaal verlen om het vuur gongkorpsen oervoel. Het onderzoek blijkt dat de meeste natuurbranden mensenwerk binnen. Al blijkt ook dreig te bewijzen. Het gebeurt niet vaak dat daders gepakt worden. Is dat net frustrerend? Ja, dat is het wel. Want die mensen die weten niet wat ze veroorzaken. Als je ook ziet wat op Vochtelerveen bijvoorbeeld, wat daar ingezet is aan brandweermaterieel, ja, dat komt wel uit de basis brandweerzorg. En op dat moment zijn er dus een heleboel kazernes waar geen brandweer meer is. Waarom naar het Vochtelerveen? De kraanvogelnesten troch alle consternatie definitief verballen binnen. Het zet een domper op het jubileum hier, want het zou van het ziende keer op wezen dat er jonge kraanvogels in het gebied wienen. Een tal damwan is toch het vuur ek bots kan scheren. Nou, daar verneemt de natuur van dat het Vochtelerveen daardoor dus uitdroogt. Wij zeggen dan wel eens, het Vochtelerveen is hier lek. En de kans op verbossing, verruiging, waar we aan de randen van het gebied zien, waar het droger is, zal dan verder het Vochtelerveen in gaan. De natuurorganisatie beziekt bij een publieksactie enkele 10.000 euro's te samelen om de brand te boppen te komen.